Soms mij gewoon even het roer omgooien en zeggen we gaan ervoor. Nou, laten we het eens een keer proberen. Dan kon ze ontspannen mogelijk lezen. Viel maar als ze goed luistert, was nog wat nodig heeft. Adem dan eerst even wat dieper in en uit. En dan even in door de neus en uit door de moeder. En hij is meestal vrouwen, denk ik, of net? Ja, meestal wel, ja. En de Zioen dan de man. Ja. En hoe is dat? Ja, dat vind ik wel leuk. Ja, vind ik juist wel extra leuk. Want heel veel mannen zijn uiteindelijk wel nieuwsgierig. Een man vreeg ik wel van, goh, wat is dat? En misschien is het ook wat voor mij. Maar ja, om die stap dan te maken, om naar een yogales, dat is toch wel een grote stap nog. Dus dit is wel een uitzondering, zeg maar. Ja, dit is een Saffel-man is wel een uitzondering, ja. Adem ontspannen en rustig richting de buik. Op een uitademing kun je proberen om nog een beetje meer spanning los te laten. Wij reten hier de vreedjongens altijd nog een koor. En dan zitten we altijd even aan een stamtafel en hebben we toen leuke dingen. En toen kwam dit in één keer op Isoa. En toen zei ik, nou, hoe leuk is het om dit eens een keer mee te maken. Nou, dan kwamen we bij Ruudje. En dan wisselst van kant. Springst de linkervoet weer om naar de matten. De rechtervoet komt in de matten en dan slaat de linkervoet over de rechterknibbel heen. En dan helst de rechtervoet naar die ta. Maar sta ook ooit les, ja? Nou, ik let er wel op. Met name dat ik een les doe echt fysiek. Dus echt op, lekker op de spieren en op ontspanning. Maar mijn taalgebruik let ik er ook wel op. Dus net een zweverig en lekker maar builenvoeten op de grond. En dan draai je linksom. Dus inademend voorlos en uitademend achterlos. Hoe bevalt dit? Ja, het is een heel iets nice, hè. Het valt wel lekker. Heerlijk, rust. Je moet in orenwieken weer. Nou, wie weet. Van eraf. Nee? Nog soepel? Dat vind ik wel. Hoe ziet het eruit? Nou, geweldig. Nou, mooi. Maar hoe is dit dan? Want mannen die doen dit haast net. Nee, ja. Soms mij gewoon even het roer omgooien en zeggen we gaan ervoor. Nou, Nooit ben ik nog zo volle spieren hier. Nee, hè? Nee. En de rijg in een wakkel. Ja. Dus, Dus je leren weer aardig bij. ja, zeker. Ja, maar een dag niet geleerd is het nou. Ja. Is een dag niet leven. Dus, En dan liefst de knibbels naar rechts gaan. En dat is juist mij met die linkerarm. En zo lijst in een twistende houding. Wat is precies het verschil tussen de vrouw en de mooie en dan? Man die hou ik wel wat meer van ouwehoeren, zeg maar. Dus even een grapje hier of daar. En vrouwen die jou, ik ben vaak over het algemeen wel een beetje serieuzer. En ik denk dat ik wel een beetje meer wend ben aan yoga. Die stap is gewoon wat minder groot, ja. Net te zweverig. Nee, zeker niet. ik denk net zeggen dat ik nou denk van ik zit helemaal in een spirituele wereld. Nee. Ja, het is weer heel horen iets waar je normaal doet. Nou, wij zijn altijd wel fysiek kunnen gaan en meer met elkaar op het onderaan. En het is wel even wat leuk, het is wel even aardig, ja. dat is heel fysiek. En dan moet je bewust even vieren wat er eigenlijk gebeurt. Dus en dan maar weer altijd zo goed mogelijk. Nou, wie de eerste bevindings is. Ja, wel. Ja. Competitie is er wel. Ja, dat vooral in deze groep. Ja. Ja, Wat ben je dit voor man nou? ja, Vooral je natuurlijk, ik, hè? ja, ik ben al veel fretters. Ja? Ja. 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 Dus je wordt nou net zo vol van, hè? Nee, maar dat wist ik niet, hè? Nee, hè? Nee, dat ze zo zacht wezen kon.
Ja, hè? Ja, bijzonder. En uitademend. Weer naar achteren.